fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
afsluiten en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook namens de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Aldi, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Aldi, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
elftal. Aldi, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Aldi, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Aldi, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
en heren, meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook hiernaast in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook hiernaast in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
United. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. Dames en heren, meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
van het elftal. Aldi, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook hiernaast in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook hiernaast in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
afsluiten en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook hiernaast in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook hiernaast in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
teamhouden in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook teamhouden in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
ondersteuning van het elftal. dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook hiernaast in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook hiernaast in de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Aldi, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Aldi, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal.